dat is ook een van de hoogtepuntjes die ik tot nu toe gedaan heb. Een van de 2 hoogtepunten. Een Beatrix Theater, 2007 was dat. Dat zat echt nokkievol, 1500 man. Maar ook daarin, ik zou dat best wel weer willen, maar ook daarin zijn de tijden veranderd. Kijk, doordat er heel veel artiesten zijn bijgekomen, zijn er ook heel veel feesten. En om nu 1500 man het huis uit te trekken, is even een ander verhaal als in 2007. Dus dat is veel moeilijker. Dus ik hou het bij een paar dingen per jaar. Ik heb elk jaar mijn kerstshow en die zit in 1 dag vol. Ik heb straks mijn albumpresentatie, die zit straks weer ramvol. En voor de rest doe ik eigenlijk niet zoveel zelf meer organiseren. Want ondanks dat ik het wel zou willen, een theater weer. Maar het is gewoon allemaal even wat moeilijker op het ogenblik. En misschien komt de tijd weer, dan zou ik het zeker weer doen. 2015. Als je nu al in die glazen bol vooruit mag blikken, hoe zou je hem dan kort willen samenvatten van hoe je hem zou willen beleven? Nou, in ieder geval gelukkig. En of het dan met een hit is, geen hit, wat dan ook. Gezond, niet gezond, maar als je maar gelukkig bent. Geluk is echt het allerbelangrijkste. En dat hoop ik weer voor 2015. Dat staat bij mij boven het vaandel. Het klinkt gek, maar geluk staat vaak nog boven gezondheid. Tuurlijk, het is heel belangrijk dat je gezond bent. Maar ik ken heel veel mensen die super gezond zijn, maar niet gelukkig. Maar ik ken ook mensen die ongezond zijn, maar heel gelukkig. Dus wat is dan belangrijk? Als je gelukkig bent, daar voel je je eigen zo prettig bij. Geluk staat bij mij echt het hoogst in het vaandel.